En dan doen we... wat hebben we daar? Hoi joh. Leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video. Vandaag gaan wij Teardown spelen. En ja, en ik doe altijd sandbox. En vandaag ga ik jullie laten zien hoe je een map sloopt. Misschien is dat wat je raar in het echt, zo je dat natuurlijk niet. En nou, ik vind het een hele leuke game. En ja, nou, hoe je dit soort dingen sloopt kan je natuurlijk zo doen met een ding. Maar ik doe meestal altijd met allemaal dingen. En dan doe ik altijd zo. Dus even er zo. En dan ja, je kan alles pakken met deze. Dit zijn echt zoals deze en deze. Heb ik een mod voor. Zoals jullie net zagen toen ik deze map opende. Toen had ik ook 26 mods. Dus als jullie dit spel spelen voor het eerst of voor opent, dan zullen jullie zien dat je dit ook moet installeren zelf. Super makkelijk. Maar stel ik wil een C4, dat is natuurlijk een mod of een ding. Oh. Toen was ik zelf dood. Ja, dat is niet zo handig. En ja, dus even kijken. Zo, even slopen, want het is elangames.nl. Het bestaat niet hoor. Zo, elangames.nl. Misschien kunnen we met deze rijden. Zo, oh, even achteruit. Kijk, kan. Oh, zo doe je dat. We gaan even naar achteren. En dan doen we... wat hebben we daar? Hoi joh. En dan doen we... Zo, oh wacht, want als ik zo doe... En we gaan zo even wat naar achter. En we gaan... zo doen en we gaan dan zo. En dan gaan we naar achter rijden. Oh, dat is leuk. Dan weet ik wel wat. Even kijken. Misschien vind ik geen idee of jullie dit leuk vinden om te zien. Maar het is zeker leuk om te doen. Nee, ik vind het leuk om te doen. Ik vergeet, ik maak nu heel veel verschillende spelletjes laten zien aan jullie. En Planet Coaster, ja, dat duurt gewoon lang om te maken. En ik heb niet elke dag tijd om een spelletje te spelen. En ik heb nu ook niet deze dag, wanneer ik nu de video maak, heb ik ook lang. Niet heel lang, misschien iets van 10 minuten tijd. Dus ja, dus het wordt niet een hele lange video. En we zijn al 3 minuten bezig. 3 minuten is echt heel lang. Hoi joh, deze, oh ja natuurlijk, oh dat is fijn. Dan sta ik weer rechtop. We gaan even kijken. Even kijken, we doen even zo. En dan gaan we even zo er even uit. En we gaan er ook niet zo. We gaan het even zo doen. En dan ga ik even zo doen. Even kijken. En dan maak ik hier even een bommetje. Oh. Kijken, doen we zo. Even kijken. Even kijken met de bommen. Haha! Een bom is altijd leuk. Even kijken of ik even dit allemaal mee kan nemen. Oh, ik zit vast. Dat wil ik niet. Dan ga ik het er even uit en dan pak ik een bom en leg ik hier neer. En hopen dat de ding waar ik het in ja, ik vergeet altijd de namen van bepaalde dingen. Dus dit ding even kijken of ik alles kan bekijken van oké, deze nog maar. Nou ja, nog maar. Het begin is het niet per se, maar oh, ik had die druk in het uitval. Maar ik wil deze boom ook even weghalen. Dus wat we dan doen, we gooien deze even weg. En we pakken deze op. En dan doen we zo. En dan doen we zo. En dan doen we zo. Zo. Ik wil eventjes deze kapot op. Zo. Even kijken, kan ik deze zo pakken? Ja. Zo, alles mag in het water. Alles wat kapot mag nog in het water vallen.
Even kijken. Oh, wat kan ik hiermee doen? Oh, die ken ik wel nog niet aan zegt. Even kijken, wacht, misschien... Oh! Oeh! Dat is heel... Oké. Dat is jammer voor de... Oh, misschien kan ik hier met... met de bom die ik met die gele bom stuk maken. Even kijken hoor. Een bom. Kijken. Zo, en dan kan ik er nu in kijken. Dan gaan we met die met deze. Even kijken of ik met deze. Even kijken of ik met deze kan rijden. Dan gaan we even zo. Oh, ik moet niet te hard gaan rijden. Even kijken. Even kijken hoor. En als ik zo doe. Even kijken. Dan gaan we even. Even kijken. Nee, nee, ja. Ik wil even iets meenemen hoor. Oh, ik heb meteen alles kapot gemaakt. Hetgene wat ik wou doen is misschien nu kapot. Dus we gaan even kijken. Oh. Ik weet namelijk dat is een mod. Dat als je die... Precies. Dan gaat alles kapot. En ik heb ook nog, trouwens, heb ik nog jullie nog niet laten zien. Dit is een punt 4, en hoe heet het? Wat is dit? Een C4. Ik weet zeker als ik dat doe, dan gaat dat ding af. Maar ik kan ook deze doen, maar die geeft heel veel dingen. Kijk, dat kan ik zo doen dan allemaal stapjes. Maar vuur is ook heel erg leuk. Kijk, dat is zo. Zo, en ik kan ook dit doen. Echt maar een soort van afsnij ding. Zo. Even kijken. En dan zo. En dan is het ervan afgesneden. Hoi joh. En dan kijken. En ja. Misschien heb ik inderdaad, want aan het begin zei ik dat ik weet, laat zien hoe je de moet afsnijden. Maar deze map is ook zo groot. Maar ik heb een kleine tijd aan. Misschien de volgende video van Teardown. Als er een nieuwe video komt over Teardown. Want zo heet het spelletje. Dus laat weten of jullie meer van dit soort willen laten zien. En misschien zijn er ook mensen die dit spel kennen. Want ik ken ook andere YouTubers die dit spel spelen. En laat vooral weten wat jullie hiervan vinden. En dan kunnen we misschien de volgende keer dingen in de fix zetten. Want ik heb mods waardoor dat heel makkelijk kan. Dus ja, laat weten vooral aan mij. En laat weten in de beschrijving van de video staat een e-mailadres. En laat me weten wat voor spel ik ook moet spelen. Dus tot de volgende video.